zo in de rivier. Verhip, denkt de kleine krokodil. Mag niet. Mislukt. Mag niet. Mag niet, hij had het meisje willen opeten. En dan rent hij naar zijn vader en zijn moeder krokodil. Kijk, die zijn weer aan de bananen. Die eten weer bananen. Keurig van een tafeltje. Krokodil die bananen. En dan zegt hij tegen zijn papa en zijn mama. Papa, mama, bananen. Vlug. Ik wil er heel veel eten, want ik wil heel groot worden. Zodat ik dan een kindje kan eten. Dat is het verhaal van de kleine krokodil. Nou, leuk hè? Een konijn. Dus een iets luisterige wens zal ik even precies voorlezen. En dit is opa en oma Pluis. Nou, kijk. Oma Pluis, opa Pluis. En dit is? Een kleine konijn. Nijntje Pluis, goed zo. Opa Pluis en oma Pluis. Die hielden veel van Nijn. Nee, kwam ook dikwijls op bezoek. Dat vonden ze heel fijn.